vandaag is de grote dag van deze puppy. Dus ze gingen eerst zijn rechter achterbeen op de foto zetten. En daar kwam inderdaad uit dat er een soort los potje zit. Kissing spines heeft van de hoogste graad. Goedemiddag allemaal, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Vandaag is de grote dag van deze puppy. En Carmen is er ook bij. Maar hij staat zo zielig op de... Ik denk dat hij weet wat er gaat gebeuren. Ja. Hij is echt de hele tijd al chagrijnig. En weet je, hij kijkt de hele tijd zielig en hij staat super lief stil. En want ja, vandaag is natuurlijk de dag dat we hem gaan laten keuren. Zowel klinisch als röntgenologisch. En ik heb het nu volgens mij al 2 keer eerder in een video gezegd. Maar in principe, ik heb niet echt per se een reden hiervoor. Als in, hij is toch al van mij. Of ik zie niet per se iets geks of zo. Maar we zijn natuurlijk nu bezig met zijn inrijproces. En ik heb er nu 4 keer op gezeten. En ik wil gewoon echt zeker weten dat er niks met hem aan de hand is. Hij is natuurlijk in Engeland niet vlekkeloos voor de keuring geweest. Dat was echt op een schaal van 1 tot 5 kreeg hij maar een eentje. In hoeverre hij kreupel wegliep bij de buigproef toen. Dat was zijn rechter achterbeen. Nou, heel veel overlegd met zowel Astrid en mijn osteopaat. Oh, nee, niet met mijn osteopaat, vooral met Astrid en nog wat andere mensen en zo. En die zeiden, ja, het lijkt niet echt uit zijn been te komen. Het leek eerder uit zijn SI-gewicht te komen. Kan van alles betekenen. Bijvoorbeeld ook iets simpels zoals gewoon een uitglijder in de wei of wat dan ook. En als hij nog nooit door de osteopaat behandeld is, ja, dan heeft hij altijd dat zitten compenseren. Nou, bla bla. Toen hij dus hier, heb ik die gok genomen. Toen hij dus hier in Engeland of in Nederland aankwam, heb ik de osteopaat er heel snel bij gehaald. En die zei, ik had haar nog niks verteld. En die zei ook al na 5 meter dat hij gelopen had, van hij zit vast in zijn SI-gewricht. Zonder dat ik nog iets verteld had of zo. Dus hij is dat helemaal losgemaakt. En dat heeft ze nu 3 keer gedaan afgelopen jaar. Dus dat gaat super goed. Hij kon niet eens dat rechterachterbeen langer dan 17 seconden optillen tijdens de klinische keuring. Dus dan weet je al gewoon, er zit daar in dat SI-gewicht in die heup zit iets niet goed. Want dat doet pijn als je dat been moet optillen. Nou goed, ik heb natuurlijk met de hoefsmid super veel tijd en aandacht aan besteed. We weten allemaal hoe Olly mij geplet heeft tegen de muur aan toen ik zijn voeten probeerde op te tillen. Het gaat echt super goed nu. Hij geeft eigenlijk gewoon pakjes altijd zijn voetje en blijft gewoon braaf staan. Dus ik heb er volle vertrouwen in dat we nu wel gewoon een hele minuut zijn been kunnen optillen. Maar ja, ik wil gewoon 100% zeker weten dat er niks met hem is. En anders is hij nog heel erg jong. Dus mocht er wel nog iets zijn, dat met speciale training, inspuiten, misschien een operatie of wat dan ook. Dat we weten hoe we dat kunnen voorkomen, helpen, wat dan ook. En anders, ja, dan gaan we het zien. Heel veel mensen vragen aan mij, ja, wat ga je doen als die nou zwaar wordt afgekeurd? Ik heb er eigenlijk, ja, natuurlijk denk erover na. Maar ik wil absoluut nog geen uitspraak erover doen of wat dan ook. Want we gaan er gewoon niet van uit. En ja, je kan dat ook moeilijk natuurlijk gewoon zo in 1 keer even zeggen of zo. Maar wat ik meer zoiets heb van, als er uitkomt dat hij afgekeurd wordt en nooit meer mag bereden worden. Of weet ik veel, misschien nog wel eerder ingeslapen mag worden, wat dan ook. Dan heb ik eerder zoiets van, ja, het is vervelend voor mij, maar het is nog vervelender voor het paard. Want hij kan er niks aan doen. Het is zijn lichaam. Dus ik wil vooral voor jou dat er goed uitkomt dat je helemaal gezond bent, hè. En een andere reden is dat als hij goedgekeurd wordt, hij moet verzekerd worden. Hij gaat er verzekering in. Ik ben voorstander van verzekeren. Ik heb Marley ook altijd verzekerd. Toevallig is mijn... Oh, er zit een wesp bij je hoofd. Toevallig is mijn verzekering van Marley er volgende maand mee gestopt. Dus ik moet nog even een nieuwe verzekering van Marley vinden. Dus dan gaat Olly daar ook in. En dan moet je paard gekeurd zijn. Want ze kunnen natuurlijk moeilijk een paard gaan verzekeren die niet gekeurd is. Of die afgekeurd is of wat dan ook. Dus hij moet sowieso gekeurd worden om de verzekering in te mogen gaan. Dus paard, we gaan je inladen. En dan gaan we naar Lingehoef toe. Heel toevallig dat ik Lingehoef heb uitgekozen. Want heel veel andere paarden YouTubers gaan daar ook tegenwoordig heen met hun paarden. Voor allerlei verschillende redenen. Lingehoef is gewoon heel goed. Dus hier ook echt super dichtbij. En was het nog zo van dat goedkoopste ook. Ik heb even wat offertes opgevraagd voor wat het allemaal kost. Zo'n klinische en röntgenologische keuring. Want het gaat richting de 1000 euro. Dus ja, als je dan een soort van kan besparen ergens. Omdat een andere kliniek goedkoper is. Maar nog steeds wel heel goed natuurlijk. Dan is het altijd chill om even te doen. Ik ga even mijn camera wegleggen. En dan gaan we Olly laden. En dan zien we jullie op de kliniek. Hallo lieve. Hij is nog nooit zo snel de trainer gekomen. Hij weet dat er iets aan de hand is. Het is de allereerste keer dat Olympus in zijn eentje mee is op de trailer. Ik heb net aangemeld. Oh, kom maar. Nu moet hij naar een wachtlijst, een wachtstal gaan. En jongen, kijk hoe groot die is als hij zo staat. Even deze dicht. Oh, voorzichtig. Ik heb 1 keer eerder met alleen hem gereden. Dat was toen ik ging oefenen. Voor de rest heeft hij altijd samen met Marley erop gestaan. Dus dat was sowieso wel een beetje spannend, hè? Je werd hier zomaar achtergelaten.
gaan eerst dicht staan. Rechtsachter heb je volgens mij nu een schiefel ontwikkeld. Ja, hier aan de buitenkant. Ja, dat heeft hij 2 maanden geleden iets mee gedaan. Dat wil zeggen, en je trekt het hoofd naar de achterkant toe. En dan doe je hem een paar rondjes draaien. Nog korter. Nou ja. Andere kant op. Zo. Oké, goed. Dan gaan we longeren. Wij zitten in de wachtkamer. Hoe lang zitten we hier? Denk ik 3 kwartier nu of zo? Ja, sowieso. En we hadden de eerste paar foto's gemaakt van zijn rechterachterbeen. Omdat ja, daar op de, met longeren zo hard als zacht, nog steeds wel zacht dat het niet helemaal is zoals het hoort zijn. Maar hij kwam wel helemaal vlekkeloos door de buigproef heen. Wat hij natuurlijk in Engeland heel veel problemen mee had. Dus ze gingen eerst zijn rechterachterbeen op de foto zetten. En daar kwam inderdaad uit dat er een soort los potje zit. Maar dat kan heel veel betekenen. Kan ook nog niks betekenen. En ze gingen eerst... Maar toen ik dat hoorde... Ik kan sowieso niet een uur lang met zo'n loodzwaar schort gaan aanstaan. Dat hou ik gewoon niet vol. Dus ik heb nadat ik eigenlijk al een soort van slecht nieuws kreeg... Heb ik toen gezegd, nou neem jullie het alsjeblieft over. Ik ga wel in de wachtkamer zitten, want ik kan dit echt niet aan. En nu zijn we wachten. En ik heb zoveel zin. We hebben wel een wachtkamerpoes. Kan je zien? Nou, die is aan het eten. Loopt hier een poesje en zegt super cute. Ja, die houdt ons gezelschap. Ja, maar ja. Het is nog spannend. Oké. In en uit. Oh. Wij zijn terug van de dierenkliniek. En ik zit even achter de binnenbank, want het waait. Binnenbak, want het waait best wel hard. Dus hier is best wel een beetje in stil. Paarden staan hier achter me. Ze staan best wel ver achter, dus ik denk niet dat je het kan zien. Ik heb niet zo goed nieuws, dus ik ga even vanaf het begin af aan beginnen. Eerst werd hij natuurlijk klinisch gekeurd. In principe was alles wat onder de klinische keuring, behalve het bewegen, valt, is allemaal helemaal goed. Zowel longeren hard, zacht, dan zie je inderdaad dat het rechterachterbeen het wat moeilijker heeft. Maar nog steeds inderdaad niet dat je zegt, wat heftig allemaal. Maar je ziet inderdaad wel dat dat anders is. En de buigproef kwam die vlekkeloos doorheen. Wat me eigenlijk een beetje verbaasde. Want toen ik hem in Engeland heb laten keuren, kwam die daar niet vlekkeloos doorheen. Best wel slecht eigenlijk doorheen. Maar als in slecht, hij kon gewoon zijn linkerachterbeen niet heel lang optillen. Uiteindelijk is dat gelukt. En zijn rechterachterbeen kon hij niet langer dan 17 seconden optillen. Wat je ook probeerde. En dan toen hij wegdraafde, was er een klein beetje kruppelheid te zien. Maar... Nou goed, toen dachten we, dat lijkt niet uit het been zelf te komen, lijkt uit het SI-gewrichtje te komen, lijkt alsof hij gewoon een beetje vast zit, alsof hij echt even een osteopaat goed moet behandeld worden en heel veel over gehad. Eigenlijk gewoon de gok gewaagd, dus ik hoop ook dat ik geen negatieve reacties krijg over dat ik toen
heb misschien nog toch aankomen of wat dan ook. Ik heb gewoon een gok genomen. En ik ben eigenlijk altijd de persoon die zegt je paard helemaal klinisch en helemaal röntgenologisch laten keuren. En ik ben degene die een gok gaat nemen. Maar goed, dat is nu verleden tijd. Daar kunnen we niks meer aan doen. Ja, natuurlijk Nederland ja, wel wat gelongeerd en gedaan. En het werd in ieder geval absoluut niet erger. Het werd eigenlijk wel beter. Dus zeker na de osteopaatbehandelingen dachten we, nou dat gaat wel prima. Maar toen wilde ik toch natuurlijk toch wel zeker weten en zo. Nou, toen zag ze dat op hard en zacht longeren, dat dat nog steeds niet helemaal goed was. En toen zei ze ook van ja, het is nu een jaar geleden bijna dat hij dat werd. Dus het is wel een soort van raar. Terwijl hij eigenlijk nog niks heeft gedaan. Geen heftige training of zo. Dat dat nog steeds er is. Of dat het niet weg is in ieder geval. En hij is nog jong. Dus je hebt nog niks kunnen verpesten of kunnen overbelasten of zo. Nou goed, ik had ja, het is natuurlijk kut om te horen. Maar ja, weet je, ik had het al een soort van verwacht. Dus nou, we gingen foto's maken. Dus in principe, en dan en na de buigproef kwam hij helemaal goed doorheen. En de hele korte cirkels draaien zag je inderdaad. Bij, op de ene kant stapte hij mooi over. En aan de andere kant vond hij dat een stuk lastiger. Dus dan weet je gewoon, oké, daar zit iets. Dus daarom wilde ik ook graag röntgenfoto's laten maken. Want dan kan je het eventueel echt uitsluiten. En eventueel misschien nog met echo's, wat dan ook. Maar eerst even röntgen proberen. Nou, toen hadden we pas 4 foto's gemaakt. Want je begint dan gelijk bij het rechte achterbeen. En toen kwam al gelijk heel snel naar voren dat er een los botje zit. Is een kogel. En daar schrok ik best wel erg van. Dus toen hebben we dat gelijk eventjes besproken. En dat losse botje is waarschijnlijk van een breukje geweest. Dat heeft hij waarschijnlijk dus niet opgelopen bij mij, maar in Engeland. Toen hij misschien jonger was of zo, vlak daarvoor of wat dan ook. Een losse botje die wel weer zo van is aangegroeid half, maar ook wel voor bothoekering heeft gezorgd. Het kan dus zijn dat hij daarom niet helemaal 100% loopt. Maar je weet niet of het daardoor komt. Misschien heeft hij er ook wel geen last van. Dus daar kom ik straks op terug. Toen heb ik al heel gauw gezegd, ik wil hier niet meer staan. Ik ga wel in de wachtruimte zitten, want ik kan het echt niet aan. Emotioneel en lichamelijk, om met zo'n loodzwaar loodschort bijna een uur lang zo naast mijn paard te staan. Ik kan dan niet zo lang staan en laat staan met zo'n superzwaar ding om. Dus toen heb ik gezegd, kan iemand alsjeblieft overnemen? Ik ga wel in de wachtkamer zitten. Dus dat duurde natuurlijk best wel even een tijdje. En op een gegeven moment werd geroepen en gingen we die foto's kijken en ik vind het zo naar altijd. Ik wil gewoon gelijk horen. Het is goed, het is niet goed. Dus dan ga je eerst elke foto af. Van, nou, dit heb je net al gehoord. Het botstukje zit, losse botstukje zit er. Daar kom ik straks dan weer even op. En dan verder foto's. Deel van de hals gedaan. Stukjes voorbenen gedaan. Natuurlijk alle achterbenen gedaan. Er was in principe niks. Het kwam allemaal goed uit. Allemaal eentjes op het rapport. Eentjes betekent dus dat er niks is. Hij heeft ergens een tweetje en een drietje gekregen in zijn voorhoeven. Maar dat is absoluut niet iets waar hij last van gaat krijgen. Maar je moet dat wel noteren. Maar dat is niet iets waar hij last van gaat krijgen ooit. Dus dat, nou, dat is verwaarloosbaar. En toen kwam ze dus bij zijn rug aan. En daar schrok ik best wel een beetje van. Want dat bleek best wel heftig te zijn. Dat hij namelijk in 10 wervels kissing spines heeft. Van de hoogste graad. En kissing spines, ik wist überhaupt niet dat een jong paard kissing spines zou krijgen. Dus ja, kijk, alles kan, maar 10 wervels is echt heel veel. Normaal gesproken, als een paard kissing spines heeft, heeft hij dat maar in 2 of 3 wervels. En dan heeft hij het of in zijn rug of in zijn hals. En die 10 wervels zitten precies onder het zadel. Nou goed, ik wil pas oordelen of huilen of wat dan ook. Als ik echt precies weet wat het betekent. Betekent dat hij, weet ik wel, ingeslapen moet worden. Betekent dat hij nooit meer pijnvrij kan zijn. Betekent dat hij... dat er niks aan de hand is, dat hij gewoon door kan gaan. Dus ik heb heel veel vragen gesteld. Ik kon het alleen allemaal niet filmen, want ze wilden liever niet op camera. Dus dat ja, respecteren we dan. En heel veel doorgevraagd. En ze zei, hij heeft geen last van die kissing spines op dit moment. Als jij met mijn gewicht en lengte, bedoel, ik weeg echt 53 kilo of zo. Als ik in ieder geval niet van plan ben om heel zwaar in één keer te gaan worden. Dus bij mijn gewicht op hem gaan rijden. Met een goed passend zadel erop gaan. Met een gelpad eronder. Hem goed over de rug gaan rijden. Dus niet met als een giraf en dan een kaart op zijn rug stuiteren. Een goede fysio die zij bijvoorbeeld aan kunnen schrijven. Er regelmatig bij komen. Dan is er een kans dat hij nooit last gaat krijgen van die kissing spines. En dan kan je er gewoon mee doen wat je ervan plan bent mee te doen. Mocht hij er wel ooit last van krijgen. Dan kan je als eerste inspuiten. Dan gaan ze volgens mij dus, volgens mij, ja, weet je nog hoe dat heette? Wat?
wat ze inspuiten. Dus ontstekingen, ontstekingremmers. Volgens mij was ontstekingremmers, kun je erin spuiten en dan kan het beter worden. Mocht dat ook niet werken, dan kan je altijd nog chirurgisch de kiezingspijn laten verwijderen. Dat is best een goede operatie om te doen. Als in, het is niet super moeilijk en het is een goede uitkomst en zo. Het enige probleem is dat hij 10 wervels heeft die er last van hebben. En normaal gesproken heb je maar over 2 of 3 wervels die er last van hebben. Dus het is wel alsnog wel een ingrijpende operatie. En dan doet ze volgens mij omst de beurt doen ze ze. Dus als je hele management eromheen goed is, dan kan het zijn dat hij nooit van die kiezingspijn last kan krijgen. Dus daar was ik op zich wel heel erg blij mee dat ik dat te horen kreeg natuurlijk. Dus daar maak ik me eerlijk gezegd ook niet zo heel... Het is heel kut om te horen. Ook voor Ollie zelf natuurlijk. Maar daar maak ik me eerlijk gezegd niet zo heel veel zorgen om. Het is meer inderdaad dat losse botstukje wat in zijn kogel zit. Als dat de reden is dat hij niet helemaal door de longeren heen komt. Dan gaan we dus maandag weer terug naar de kliniek. Gaan we een kreupelheidsonderzoek doen. En dat betekent dat je dus de kogel gaat verdoven. Dus dan heeft hij in principe geen pijn meer eraan. En als dus uitkomt dat hij... daar geen pijn aan heeft. Dus als hij dan nog steeds loopt, als hij hoort te lopen, ja, dan is het misschien een soort manier van lopen die hij zich ontwikkeld heeft de laatste tijd. Of misschien komt het dan ook nog ergens anders uit, maar dan moet je weer andere dingen gaan onderzoeken. Mocht hij wel in één keer heel goed gaan lopen, dan heeft hij dus last van die kogel. En dan natuurlijk van dat botje als het goed is. En dan is het kijken met een echo-apparaat. Om dus te kijken hoe de pezen en alles om dat botje eruit zien. Want mocht het enig zijn dat het botje los is en door de botwoekering dat het daar de pijn of ongemak of hoe je dat ook wil noemen vandaan komt. Dan ga je gewoon een operatie doen. Nou, gewoon, dus nog steeds best wel een ingrijpende operatie. En dan ga je dat verwijderen en is het een grote kans dat het goed komt. Maar mocht dat botje of de botwoekering op een of andere manier een pees of iets wat ernaast zit aangetast heeft of geïrriteerd heeft, dat is niet iets wat je kan verwijderen of even kan beter maken of zo. Dus dan ben je veel verder van huis. Dus het is een beetje, ja, af. Het is nu nog gewoon lastig. We konden niet gelijk dat kreupelheidsonderzoek achteraan doen. Dat hebben we maandag, dus het is vandaag woensdag, maandag een afspraak voor staan. Dus het is nog wel even best wel spannend. Mocht daar dus uitkomen dat hij er geen last van heeft of dat het operatief gewoon verwijderd gaat worden en dan nooit meer last heeft, dan is het best wel positief, voor zover dit nog positief kan zijn. En mocht er wel iets uitkomen, ja, dan weet je natuurlijk niet in hoeverre. Misschien mag hij alleen recreatief gereden worden, misschien mag hij nooit meer gereden worden, misschien is het zelfs zo erg dat hij ingeslapen moet worden, maar in principe hij loopt natuurlijk niet raar of zo. Dus wat, ja, nu, ik mag doorgaan met zijn inrijproces, omdat het eigenlijk lijkt alsof hij er geen last van heeft. Hè? Die 10 wervels heeft hij nu in ieder geval echt geen last van. Dus we gaan helpen proberen te voorkomen dat hij daar nooit last van gaat krijgen. Er zijn echt genoeg paarden, dat heb ik net al van meiden hier op stal gehoord en zo. Er zijn echt genoeg paarden die gewoon rustig ZZ licht of intermediair rijden en die gewoon... 5 wervels kissing spines hebben, 5 wervels gewoon aan elkaar zitten en daar gewoon geen last van hebben. Dus met kissing spines kan je prima nog rijden wat je mee wilt doen. Op hoog niveau zelfs nog. Dus het betekent niet dat hij gelijk voor de sport is afgekeurd, want ik heb Ollie natuurlijk eigenlijk een beetje voor de sport aangeschaft. Nu is het, ja, alleen natuurlijk even afwachten wat er daaruit komt. Dus we mogen doorgaan wat we aan het doen zijn. En wat wil ik er nog meer zeggen? We verwachten niet echt, ja, ik wil eigenlijk niet niks meer verwachten, want ik verwacht eigenlijk dat er niks uit deze dag zou komen. Ik verwacht niet echt dat het heel erg is, dat losse botje. Want hij staat hier nu al bijna een jaar. We hebben al best wel wat gelongeerd en hij heeft nog nooit een stap kreupel gezet. Dus je zou zeggen, als dat stukje bot een peesje heeft geïrriteerd, hij heeft nog nooit iets laten zien. En toen ze zei wel, Ollie is echt super braaf. Ze verbaasde zich er echt om. Dus ze was wel bang dat het een beetje zo goed zou als Marley zou zijn, weet je wel. Van als hij ergens pijn heeft, dan laat hij het gewoon niet merken, want hij wil heel graag gaan. Maar ik weet ook dat Ollie best wel een sterk karakter heeft. En toen hij bloedworm had, mocht ik echt, echt, echt niet bij zijn buik. En heel alles achter zijn schouder mocht ik niet in de buurt komen, omdat hij dus last ervan heeft, terwijl het maar bloedwormen waren. Dus aan de andere kant denk ik, volgens mij laat hij het wel merken als er iets aan de hand is. En heeft hij dus nooit gedaan. En wat met Astrid erover, en die
zegt ook, het zou best goed kunnen dat die Kissing Spines komt omdat hij dat botfragmentje heeft. Dat hij daar dat heeft proberen te ontzien en altijd zo met een weggedrukt rugje heeft gelopen. En dat hij daardoor op jonge leeftijd best wel erge Kissing Spines heeft gekregen. Dus ja, ik wil er nog niet van uitgaan natuurlijk. Maar we verwachten wel een beetje dat het niet heel erg is. En ja, ik wil eigenlijk niks verwachten. Ik wil ook nog niet van het ergens uitgaan. Ik wil er nog niet over nadenken wat ik moet doen. Ik weet wel dat Olly Druk afgekeurd is. Zowel klinisch als röntgenologisch. En dat hij eigenlijk nooit meer verkocht kan worden. Wat niet per se Druk in de planning stond of zo. Maar het kan nog zijn dat hij ingeslapen wordt. Daar ga ik niet van uit. Maar het kan nog zijn dat hij, als hij daar zoveel last van heeft, dat je zegt, zet hem maar op de wei de rest van zijn leven. Zolang hij er geen pijn aan ondervindt. Maar als je gaat rijden of trainen, kan het erger worden. Kan hij pijn krijgen. Maar als hij natuurlijk pijnvrij op de wei mag blijven, dan zou ik natuurlijk een plekje voor hem zoeken. Dat zou hier in ieder geval niet kunnen. Maar dan gaan we nog even niet van uit. Dus het is nog even spannend. Wel irritant dat we vandaag nog steeds niet weten of het echt wat de uitkomst ervan is. Dus dat krijg je er nog van me tegemoet. Of te goed. Maar goed. Ik was alweer een beetje tot rust gekomen. Maar ik heb ook echt zo geen zin om het aan iedereen uit te gaan leggen. Dus de mensen die dichtbij me staan, die weten het natuurlijk. Die heb ik ook al geappt en zo. Maar ik heb ook echt geen zin om aan iedereen op stal dat te gaan vertellen of zo. Dus ik hoop dat jullie het allemaal begrijpen. En respecteren met waar ik nu zeg maar allemaal meemaken. Dat ik niet zoveel zin heb om nog overal op te gaan reageren en zo. Dus ik wacht even af op maandag. Als maandag natuurlijk super positiever uitkomt, dan zou ik me ook wel weer een stuk beter voelen. Maar voor nu is het even, heb ik er helemaal nergens zin in. Ik ga straks met Carmen mee nog even naar haar paard toe. Even afleiding. Dan ga ik lekker heel de week Netflix kijken of zo. En nergens over nadenken. Dus dat is wat er nu uitkomt. Als iemand ervaring heeft in iets soortgelijks, dan mag hij dat altijd hieronder in de reacties achterlaten met hoe die dat heeft opgelost. Ik weet dat Romy Oudshoorn toen met Patriska naar de Oeklingenhoef is geweest. En ook achterkwam dat er Kissing Spines in de halswervels bij haar zaten. Heeft ze toen ingespoten of iets meegedaan, mesotherapie, ik weet niet meer precies. En dat is echt super goed geholpen. En Romy rijdt nu ook weer heel erg fijn. Dus ik heb wel zoiets van, Kissing Spines is volgens mij best wel veel te doen tegenwoordig, gelukkig. Maar wat ik zeg, het is echt even dat afwachten wat dat, er zit echt iets omhoog. Wat dat botfragmentje allemaal uitgespookt heeft de afgelopen tijd. Of hoe erg de situatie is. Het kan best dus zo zijn dat die Kissing Spines daardoor is gekomen. En dan moet je afvragen, had je al niet in Engeland een röntgenologische keuring moeten doen? Had je het misschien nog voor kunnen zijn? Maar dat is altijd achteraf zien natuurlijk. Dus, Holtje krijgt gewoon wat hij nodig heeft. En laten we hopen dat het allemaal goed komt. En dat we gewoon samen lekker kunnen rijden straks. Dat hij in ieder geval lekker gewoon pijnvrij kan zijn. Dat is natuurlijk het belangrijkste dat er is. Bedankt voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat jullie niet zo hard hebben meegerookt als dat ik heb gedaan. En ik vertel jullie in de volgende video waarschijnlijk met hoe de... hoe heet dat? Het kreupelheidsonderzoek is gegaan. Er zit nog steeds iets in mijn oog. Oké, bedankt voor het kijken en het luisteren. Tot de volgende keer. Doei doei!